Ook dit hier is Emperor Audio, weer mede-hoofdsponsor van het Hoenekop Festival. Emperor Audio is een groothandel en importeur van audiomateriaal voor auto's. Check maar even op emperor-audio.nl en particulieren kan ook te lenen op 123woofers.nl. Maar Emperor Audio doet ook aan inbouw. En dan wil ze dat de hieren die oranje vliegen en de nummerplaat trillen. De gearworking tussen de Hoenekop en Emperor Audio gaat helemaal weer om bij 2013. Toen had Knillers even wat audio inbouwd in een oud Mercedes W116 SEL die we verlaten had op de Hoenekop Roedeldij. Tja, dit is hem. Mooi ding, hè? En in 2016 had Knillers even een baasmasterlijk stukje entertainment ingebouwd in onze bandbus. En met die bus stonden we te jaren op de Oldtimer Meeting in Drachten. En in 2022 nog even wat audio in de kant af van Sander, waar we jeder alles geld voor inzamelen hier. Tierenwies binnen wie dat Emperor Audio wederom mede hoofdsponsor is van het Hoenekop Festival.